Lieve Vader, vergeef me voor mijn zondes. This is a rebel beat. Ja, lieve Vader, ik hoop dat u die message krijgt. Die eerste brief wat ik geschreven, dit ook niet verdwijnt. Ik praat ze allemaal, maar lijkt het niemand verstaan. Van mij toen schrijf ik nog een brief met die hoop dat u beantwoordt mij. Alsjeblieft vergeef mij omdat ik u bevraag. Maar al die pijn is net te zwaar met alleen te dragen. Hoekom krijg je zo'n familie voor een tijdperk? Dan vat u jullie weg, alsjeblieft laat ik het niet verstaan. Bij je mensen was weggevat in een cruel way. En elke dag voel het alsof liefde zijn rules zijn. Ik wens dat ik kon mij een superpower geven, zodat ik tijd terug kan draaien, een paar minuten met mijn broer krijg. Ik wens dat deze leid is zo'n hoe, relatie bouw, zodat nou eens je pa kan en dood. But now I truly remind man, yo, die leidt dit alles geërfd, is net zo funny zoals jou. Maar hoe kom is het de goede mensen wat eerst moet gaan? In alle slechtste van mensen wat op die aarde dankt. Die flippen tijd doet zo vannig en lijkt die maakt het me bang. Alles je life is een game, zo winnige tijd kan ik mang. Als hij die plan om allemaal weg te vat wat goed is, mijn vader die helemaal moet zieke likken. Wist van is jal op die aarde, dus fight the losing battle, zeven maar jou kan is benader. Als aliens voor ons verantwoord, maar die is mijn laatste. Ik iets op je pijn, ik ben mij. Ik heb het 24/7, maar die duivel blijft van me hoe ik krijg. Dus je voor mij, hoe kan ik denk het zijn? Van is die Adam met Eva wat toen ze dag ook nog zo in de krijg. Yo, als even real of is het fake? Voor alle jaren is het dan nou nog net een debate. Ze wijst me man niet één mens wat redig kan relate. Als lul ze young rebel van nou is ik maar net uit. Als 100.